from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you and that's all. We zijn vandaag op weg naar Grauw voor de zomer van ZVL. Ik ben benieuwd hoe we vandaag gaan spreken, maar ongetwijfeld zal het een creatieve geest zijn, want het barst hier van de kunstenaars en de creatievelingen. The feeling I can save you from this deep blue sea. The fear in your... De naam doet het misschien niet vermoeden, maar dit is een heel kleurrijk dorp met hele kleurrijke mensen. Daar gaan wij vandaag mee een aantal gesprekken aan. Onder andere met Jenna Kips, die heeft de poster van Film by the Sea ontworpen. Jij bent natuurlijk nog jong. Dat is misschien ook wel een uitdaging om hier te wonen als je echt iets wil bereiken misschien. Zeker, kijk, in sommige sectoren zou dat best wel kunnen. Want je hebt natuurlijk chemie en daar, ik denk dat wel, als je jong bent en daar iets in wil, dat dat wel makkelijker is. Maar in de creatieve industrie is het zeker een uitdaging. Maar ik heb wel als doel om dat te veranderen. Jij bent een van de creatieve talenten hier en jij hebt wel een heel bijzonder project binnengesleept nu, hè? Ja, dat is heel leuk. De poster van Film by the Sea. Dus. Nou, je begint al helemaal te glunderen. Wat kunnen mensen verwachten van die poster? Nou ja, de mensen, tenminste, die posters staan nu online, maar je ziet dus eigenlijk een hoop krabben en een schoolvis. En samen vormen die eigenlijk een Zeeuws meisje. En al die krabben die hebben natuurlijk een unieke visie zoals wij allemaal hebben. Ik sta hier in de tuin van Corine Kissling. En je ziet het al, dit is een prachtig huis. Maar daar schuilt nog iets veel mooiers in. Een eigen kunstgalerie. Ja, het is een heel klein galerietje natuurlijk. Maar het is er. Er zijn er meer hoor in Grauw. Hoeveel bezoek krijg je hier nou? Nou, alleen als ik uitnodig. We zien hier een aantal dingen hangen. Dit is hoe zou je dit een beetje omschrijven, de stijl? Dat weet ik niet. Ik weet niet hoe ik dat moet omschrijven. Het zijn foto's die ik zelf maak en die ik in een soort collage bij elkaar breng, zodat er een nieuwe wereld ontstaat, zeg maar. Dus alles bestaat en niks bestaat. Nou hebben we hier die zou het moeten weten, die heeft hier 75 jaar gewoond. Waar ligt Grauw, meneer? Zit al in de buurt. Hier? Ja, dat is helemaal goed. Morgen zijn we in Sint-Kruis. Weet u dat ook te vinden? Oh, waar zie je het? Helemaal goed. Het zit er weer op vanuit Grauw. Ging wel goed vandaag weer, hè? Nou, ik vond we hebben heel veel mensen ontmoet met een echte passie. Een passie voor kunst, een passie voor verhalen vertellen. Een passie hier voor het dorp, voor het dorpsleven. Dus dat kwam heel mooi uit de verf. Saamhorigheid in Grauw, die staat hoog. Zeker weten. Morgen zijn we in Sint-Kruis. Uiteraard weer live te volgen tussen 9 en 12 op de radio en 's avonds op tv.